In Friesland is het CDA de grootste worden bij de verkiezings voor het Europees Parlement. De PvdA was de tweede partij, de VVD tredde, op de voet volgen troch D66 en de SP. De PVV kreeg in Friesland goed 9% van de stem. Mainoor had er in uw provincie goed 192.000 mensen stemd. Bis de bescherming Friesland en het Frieske Geer zetten lietse vleentuigjes in om reekjeltjes te redden. Met camera's wordt de graide oorzocht waar de bisjes in het hege geer zitten. Als ze net bij iets oppakt worden, is de kans groot dat de boer de kjeltjes bij het meenen deermaakt. De Dong Energy Solar Challenge in Friesland zet de geerwerking met de zinnenboordraces in Monaco op. Op dat jouwens de deelnemers het advies om net mee te varen in Monaco. Nevens de organisatie van de Solar Challenge binnen protestzaken in Monaco net goed regelen. De online voorverkoop van de toegangskaarten voor het theaterprogramma van Oeral begint morgen om 8 uur. Het gaat om 100.000 kaarten voor zo'n 40 voorstellings. Oeral op Skilge is van 13 tot en met 22 juni. Joen en vannacht een peerbui en het wordt zo'n 13-14 graden. Morgen kan het 20 graden worden, een krachtige eerste wind en kans op een bui.